Er is een soort praat over het waar van juster. Het record wat net kwam, maar dat hiek ik net aankondigen en ik wist dat het net komen zou. De buien die van een grutpad om de provincie heen gingen en dan valt het bij u wat ta. En dan moeten we dan denk ik blied maar wezen. Maar het zucht er van en vannacht heel oors uit. Het kan wel eens, het gaat erom waai, zei dat maar. Er kan wel eens flink wat wetter vallen. Laat ik beginnen met joen en vannacht. Betieden Rijn, maar een buiig karakter. En toch die buien kunnen op sommige plekken wel in 1 of 2 uur tijd 50 mm vallen of nog meer. En dan heb je het oer wetteroerlijst. Verder in buien kon ze op tonger en hagel. Het kunnen stevige buien wezen. En de temperaturen 14 tot 16 graden. En de wind uit verschillende richtingen tussen noord en zuidwest. Of noord-eerst en zuidwest. En die wind is zwak of matig. Dan hebben we later vannacht een manier, waarschijnlijk een droge periode. Daarna komt Rijn- en buiengebied op je staan. En dat kan ik weer flink wat wetter brengen. En dan is het in de rim van de middag, zat het nou lieket en mondjoen weer even droog. De temperaturen moeten daar 18 tot 21 graden. De wind stevig uit het westen en zuidwesten waai, matig en krachtig. Terug naar het fruitjoch. Sneeuwen. Nou, eerst een droge periode, denk ik, en later alweer Rijn. En de temperaturen op sneeuwen zullen bij de 18 graden heen. Een harde wind uit het zuidwesten waai. Dus alvast een waarschuwing voor de wetensport. Sneeuwen betekent Rijn, betekent droog. Temperatuur 17 graden. Manje betekent Rijn, betekent droog. Temperatuur 16 graden. En na manje knapt het waren weer op. En van joen en vannacht hou er rekening mee. Soms poer min waar en wetteroerlijst. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.